Nou, we liggen in Sluis Sambeek. Lekker ontbijtje. Hier is het ontbijt, mevrouw. Ja. Oh, je hebt gewoon zijn mast thuis gelaten. De geboortestad van onze Bandy. Toen was hij boos dat wij dat schip zo afkeurden en een uur later was hij dolgelukkig dat hij geen fiasco had gekocht, want hij wilde al een aanbetaling gaan doen. Ja, weet je, je huisreizen mee, dus het gaat gewoon door. Hele goede morgen. Wij gaan weer vertrekken. We gaan vertrekken van het leuke meer. Het is echt leuk, een leuk meer. Daar aan het bakboord heb je de sluis. Die hebben we al een keer gefilmd. Kijk deze vlog even terug. Dat was vorig jaar, dus ja. We kunnen wel alles blijven filmen. Maar ja, het is weer troosteloos weer. Er staat een hoop wind. Ik kan mijn camera weer niet buiten zetten, dus ik probeer weer een klein beetje te filmen vanaf binnen. We hebben het anker eronder. Het anker, ik heb een meter of 20 ketting uitliggen. Dat is vaak genoeg om te ankeren. Als je het anker eronder hebt gegooid, zet dan even je motor achteruit. Dat je even goed het anker in de bagger of in de grond trekt. En dan goed blijven kijken of die blijft liggen en zet eventueel een ankeralarm aan. Ik ga nu het anker weer ophalen en dan gaan we vertrekken. We gaan in de afvaart en we gaan richting de Mokerplas. We zijn vorig jaar ook geweest. Maar goed, het is altijd leuk om ja, elke keer is het toch weer anders. Dus helemaal goed. Nou, ik ga het anker ophalen en dan gaan we vertrekken. It's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all in our hands. With every field and rising sea, can hear the sounds of all, and with every change we'll always be where hope's not lost but found. It is all in our hands, it is all in our hands. It is all in our hands, it is all in our hands. And we know the change will surely come. Baby, one more trip around the sun. Nou, we liggen in Sluis Sambeek. En dan gaan we naar beneden. En dan gaan we op naar jachthaven De Driesen.
Diana verzet nog even het touwtje. En we houden hem altijd een klein beetje af, want anders worden die venders vies. We hebben een hekel aan vies. Alles is hier groen. Ja. Ja, in het begin was ik mijn microfoon vergeten. Dus ja. Dat is niet anders. Dus we gaan flink hard zakken. Echt hard. Nou ja. Helemaal mooi. Dan gaan we eruit en dan gaan we naar Jachthaven de Driesen. We zijn vorig jaar geweest, zijn we die huisjes wezen bezoeken. Kijk deze vlog nog even terug. En dan zijn we wederom uitgenodigd om 2 nachtjes te blijven. Helemaal leuk. We gaan zo eruit. Nou, we gaan op naar Kuik, denk ik. Kuik. Ik heb lekker ontbijtje. En hier kom ik nog iemand tegen. De Venture. Zoiets. Allemaal Duitsers trouwens. In de sluis ook, lagen ook Duitsers. Veel Duitsers hier. Nou ja. Kijken waar we heen gaan. Nou, we moeten nog wel een stukje. We moeten helemaal hier. Mokerplas. Nou, dat is nog een aardig stukje tuffen. Dus ontbijtje. Lekker ontbijtje. Hier is het ontbijt, mevrouw. Ja. En de stuurmanvrouw. De schoonmaakvrouw. Ja, dit. Die noem je zo nog zo. Ontbijtje. Ja, die gaan een lekker ontbijtje voor me maken. En dan, ik denk nog een uurtje. Dan zijn we op de Mokerplas. Hier kun je ook goed zien dat de Maas gekanaliseerd is. Dit is de oude Maas, zeg maar. De oude vaarweg. En nu gaan wij rechtdoor. Nou, hier is nog eentje aan het varen. Dat is wel een Nederlander. Maar dan weet je in ieder geval even Hoi. Hier aan stuurboord krijgen we de haven van Heyen. Ik sta achter in de fabriek, dat heb ik vroeger gelost met malassen, met kolen, Zandam. En je hebt ook een jachthaven. Helemaal achterin. Ik zie weinig jachten, maar het schijnt een jachthaven te zijn. Geen idee, misschien dat jij het weet. Maar we gaan nog een stukje rechtdoor. Nou kijk, hier komt een zeilboot. En die zeilboot zonder mast. Dus dit kan wel. Die heeft gewoon zijn mast thuis gelaten. Nou ja, helemaal slim. Wat moet je met zo'n mast? Afzagen. We zijn bij Kuik, de geboortestad van onze Bandy. En hier vaart de Ram. Die hebben we op de heenweg ook al een keer gezien. Een bak daarvoor. En ik
zal dadelijk even afstoppen voor de veerpont. Een beetje langzamer. Anders liggen de auto's weer van dek. We gaan Kuik voorbij en dan gaan we hier naar binnen. De Mokerplas op. Flinke kathedraal. Of kerk, geen idee. En op de heenweg stond Dennis. Hier te kijken. Die heeft een mooi filmpje van ons gemaakt. Die zal ik er nog even tussen plakken. Dat was wel een leuke ontmoeting. En wij gaan nog een klein stukje rechtdoor. En dan gaan we stuurboord uit bij Mook naar binnen. En dan gaan we de Mokerplas op. Far has never felt so far away than it does today, my dear. The world is spinning at a faster pace than I'm willing to face without you here. When every road is closed and every flight has all but left, there ain't no buses that can bring me to where I saw you last. And all the bridges and all the towns have all but crumbled to the ground. I'll start digging tunnels to you now. I lose my senses like the hands on a clock tower. Every minute's like an hour, every hour's like a day. But there's never been a storm that I couldn't chase, flames I couldn't face, earth I couldn't shake. Nou, we zijn bijna op de Mokerplas. Een klein stukje, hier nog een bruggetje onderdoor. En dan gaan we naar jachthaven De Driesen. Twan die staat al op ons te wachten. Nee. Nee, staat hij niet te wachten? Twan is er zelf niet de havenmeester weten van. Oh, de haven- Gewoon aanleggen. Oh, de havenmeester. Dat zien we morgen. De havenmeester weet ervan. En dan gaan we Twan morgen zien. When every road is closed and every flight has all but left, there ain't no buses that can bring me to where I saw you last. And all the bridges and all the towns have all but crumbled to the ground. I'll start digging tunnels. I'll start digging tunnels to you now. Nou, we liggen afgemeerd. Bij De Driesen. Aan de overkant heb je Eldorado. En daar ligt onze vriend Dennis, de rapper. Die komt straks nog even langs. En ja, we liggen weer lekker vast. Ook bij het restaurant De Loopplank. En morgen krijgen we visite. We krijgen visite uit Duitsland. Willem die komt even langs. Waar we een bootmooi zijn mee zo wezen kijken in 2 boten In Italië. in Italië. Ja. En dat is niet gelukt. Nee. Maar we hebben nog steeds contact. We hebben nog steeds contact. Willem die de laatste boot die we hebben gedaan, dat is wel leuk om terug te kijken. Kijk dat even terug in die vlog. Ik zal dat nummer er even onder zetten. Toen was hij boos dat wij dat schip zo afkeurden. En een uur later was hij dolgelukkig dat hij geen fiasco had gekocht. Want hij wilde al een aanbetaling gaan doen. En Diane is met de voorjaarsschoonmaak bezig. Hè? Ja.
Ja, weet je, je huis reizen mee, dus het gaat gewoon door. Ik ben klaar met werk achter mijn computer, dacht ik, nou... Ga even mijn hoorn schoonmaken, mijn hele hoorn gestofzuigd. Ja. Ja, anders blijft het niet mooi. Nee. Dus ja, ik ga nog de ramen zemen en dan Oké, ook nog. zit het ook weer klaar. Ja. Je bent wel een bezig bijtje vandaag, hè? Ja, maar altijd, hè. Want laten we eerlijk zijn, alles behalve de machinekamer en de buitenkant, die doe je ook altijd. Ja. Maar dat is allemaal mijn ding. En natuurlijk met onze stofzuiger. Ja, die is echt, dat is een topding. Hoor. Ja, hè? Echt. Die hangt beneden in de machinekamer. Hij deed het eerst dus niet. Dat is echt... Ja, top, hè? Hij doet echt goed, hè? Kijk, ik zie het wel echt zo fout. Ja, dat is een stofzuiger, hè? Dus ja, het is echt. Dus ja, dat is helemaal goed. Dus, nee, dat is echt heel fijn. Ja, hè? Zet er maar ouder uit, hè? Oh, nou, ik was er weer op dreef. Nou, die kunnen open, want dan ga ik even de raam wassen. Maar goed, Willem die komt morgen langs. Met, ja, daar komt hij. Want officieel komt Willem uit Brabant. Daar is hij nu ook. Dan Ja. gaat hij op weg naar weer Berlijn met Ja. de auto. En wat brengt hij mee? Nou, Overheerlijke worstenbroodjes. Brabantse worstenbroodjes. Oh kijk, haal ik elektrisch. Ja, die gaan dan elektrisch. Dus dat is een vliegjes. Ja. Dus Nee. dan gaan we het... Oh, wacht, ik weet het al. Ja, terug. Terug. Wat is het los? Nou, dan moet ik kijken. Kijk, het probleem is... Zal ik jou laten zien? Kijk, ik heb de... Hier, zie je de Oh. spin ook. Oké. Het probleem is... ik kreeg ze net niet gekanteld, maar dat klopt. Ik moet ze nu helemaal laten zakken. Dan doe ik ze een klein stukje omhoog en dan staan ze net andersom. En dan kan ik er wel bij. Oh, met de stofzuiger. Ja, dus... want kijk, nu gaan ze zo naar beneden, maar ik moet ze eigenlijk zo hebben. Dus ga ik nu even proberen of het lukt. Want ik heb die kant helemaal schoon, maar ik wil eigenlijk de andere kant nog doen. Dus dan moet ik even kijken. Oh ja. Even kijken, want hij kan nog niet. Kijk, er zit daar wat. Oh, dat is een spin. Dus die moet ik even weghalen. Een spin tussen. Ja, want als ik het doe, wil ik het wel goed doen. Dan Ja. heb ik al werk. Nou ja, even wachten. Vond je deze vlog leuk? We zijn weer op de Mokerplas. Geef een duimpje. Geef een duimpje, abonneer. En dan zeggen wij bedankt voor het kijken en voor het liken en die leuke comments, hè, want jij hebt er echt een hoop werk aan om ze allemaal te beantwoorden. En nou, abonneren is gratis, dat vinden wij ook erg leuk. Het liken vinden we leuk en het kijken vinden we leuk. En ik hoop dat jullie het ook gewoon leuk vinden, want daar doen we het dan voor. Nou, vind jij ervan? Ja, ik vind het helemaal goed. Nou, dan ga ik weer verder. Ja, doei. Later. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then take another. Fill our lungs with the air of summer. This is our grand adventure. Eyes closed, heart exposed.